Hartelijk welkom allemaal. Een speciaal welkom natuurlijk voor de dichter van de Marlon Poëzieprijs. Hartelijk welkom, ik had jullie gedichten komen voordragen. En heel hartelijk welkom voor de jury, die is ook aanwezig. En hartelijk welkom voor de muziek, Tony Westdijk en Fred de Rol. Ik ga de avond niet presenteren, dat gaan we het over aan Annemieke Lobeck, die heeft de hele avond georganiseerd. Annemieke, wil jij verder van me overnemen? Ja? Misschien al kunnen zien, die hangen in de kas. Daar. En anders kunt u in de pauze misschien nog even kijken. En foto's van de kunstwerken zijn ook opgenomen in de dichtbundel die u straks kunt zien. En die vanavond dus officieel wordt gepresenteerd. Het Kunstkoor werkt ook mee aan het EVE-festival, het Eindeloos Eiland Festival. Dat wordt gehouden in september. En ook tijdens het festival worden uw gedichten op groot doek gepresenteerd, ook weer samen met de kunstwerken. En nu gaan we snel van start van het programma, want het grootste gedeelte van de avond is gereserveerd voor de gedichten, zoals het al hoort. En ik heb me er erg op verheugd. Het heet Robinson Wishful Thinking. Zo'n eiland kan ik wel vinden. Ik hoef alleen nog een reis uit mijn dromen weg te kappen. En omgespoeld, zoals het boek het wil, vergeefs. In deze stad van zeelui en poëten sla ik vermoeid het zilte watergaan. In elke golfslag klinkt een soldade. Verstild heb ik zo urenlang gezeten. De ogen van de heidarts vallen open. Overal op het lichaam van Amira zitten grote vlekken. Een brandende stuiterbal trippelt over haar schouders, langs haar armen, heupen, tot beneden aan haar knieën. Galapagos, Sandy en andere eilanden. Als ik voor het raam sta en van binnen naar buiten kijk, is de tuin de zee, de wind in de berg en de vis in het water. Eilanden doen iets met je, al dus de man met de baard. Zijn vinkjes dragen labels zo lang als hun lijfjes. De duiker. Ik ben een lang vermiste duiker. Ik wandel op de bodem van de zee. Beklim een scheepswrak. Groet de vissen. Ik streel het deinende koraal. Ik mis de dag niet en de nacht. Mijn denken heeft geen zuurstof nodig. Ik schreef een villanelle. Zwemmen leek onschuldig. Geen golf te zien, al zijn de onderstromen groot. De zon staat hoog en zal ons nog de neus verbranden. Na deze ingang zien we ginder... Er was een brug. Er was een brug. Er waren waterwegen. Er waren boten die dagelijks vertrokken tot ver voorbij het gapen van de horizon. Maar in haar hoofd was het een eiland waarvan ze niet ontsnappen kon. Hoorn van Afrika. Weggevaren van het eiland der dichters. Zijn we 13 zeemijlen west van Ras Assir ter anker gekomen op de reede van Bereda. Klaar voor vandaag, zei de telegraaf. Voor Berg rouwbericht. Geschreven vanuit een vrouwstop. Mijn man is zo voortvarend, maar hij gaat volgende mail met snelle vleugelslag.
Pijlstaartroggel verwarren met engelen. Met natte vleugels is het lastig vliegen. Ze blijven kleven aan het hoofdeinde, blijven spoken de hele nacht, samenscholen, schuimhappen, watertrappen. Bij ochtendzon voet aan vaste land. Bril op nachtkastje. Eigenlijk ben ik een zeemeermin. Wil je nog steeds bij me zijn? Elke dag bezoek je mijn eiland. Dan vraag ik je om me hier uit mijn haren te vangen. Skireisjes zitten er natuurlijk niet in. Kanootochten eindigen rampzalig. Ho, jo. Stram en binnensmonds gronkt de oude stuurman waar zijn blauw-metalen schip over een zeilvlat water laveert. Vier zwenkwielen moeten een kiel voorstellen, zijn koers langs de tafel een torenhoog rak. Ik teken op het behang eilanden waar langs grote schepen varen. Sierlijke driemasters, bombaste mammoettankers. Niet dat ik degene ben die in de bodem graaft, met een blinkend mes de kliffen afschraapt. En dat er soms een rest pindakaas, zodat het landschap minder leeg. Zeepost. Een boot bracht me hier met een koffer vol. De paklijst, ik koos zon, zee, strand, bepaalde wat ik bij me heb. Van antithegenset tot handdoek. The Story of Her Life, Part 1. Hij hield een meermin in een glazen kom. Ze baarden hem twee zonen die op een kwade dag vertrokken. Weg van de kom die haar een eiland was. Te midden van een oceaan aan raadsels. Hier slechts een boom waarin de vogel schuilt. Met ogen van smaragd en vlammende veer. Die draait en roept. Hier, hier. Een mens onder de mensen. En dit waren dus alle gedichten. Ik geef nu graag het woord aan Nicole Wouwsma, die namens de jury de uitslag van de wedstrijd bekend zal maken. Anderhalf meter, iets dichterbij. Juryrapport Marlands Poëzieprijs 2021. Ook het thema eiland roept niet bij alle dichters originele invalshoeken, onontkoombare beelden of verrassende formuleringen op, zo mocht de jury concluderen. Gelukkig spoelden ook de nodige, geslaagde insulaire versen aan, zodat de uitgave van een fraai boekje met 20 genomineerde gedichten toch mogelijk bleek. Zwemmen leek onschuldig,
van Monique Bol vond de jury de op twee na beste inzending. Dit gedicht is een flanelle, een uit de Renaissance stammende dichtvorm. Kenmerkend is, naast onder meer het strakke ritme en het nadrukkelijke rijm, vooral het letterlijk herhalen van een aantal regels. In een goede filanelle werkt het herhalen natuurlijk versterkend. Zwemmen leek onschuldig, schetst een kalm, onderkoelde bewoordingen, een beklemmend tafereel. Zwemmers, zo te zien toeristen, zwemmen om een eiland heen. Ze kunnen nergens aan land en de boot die ze naar het eiland heeft gevaren, is nergens meer te zien. Zowel de titel als de openingsregel, geen golf te zien, al zijn de onderstromen groot, spelt al onheil. De toon blijft licht, light verse-achtig. We willen niet als plastic in de zee belanden. Prachtig wordt het contrast tussen de tropische lieflijkheid van de omgeving en de naderende catastrofe uitgewerkt. Oneindig helder water en geen slok voor handen. Regels komen terug. De spanning loopt op. De slotregel, die al drie keer eerder is langsgekomen, na deze inhaal zien we ginder vast de boot, biedt weinig hoop. In het heldere water van dit strakke, klassieke vers voltrekt zich een ramp die de lezer niet onberoerd laat. En in zekere zin vindt de jury zwemmen leek onschuldig, zelfs de op één na beste inzending. Want, geloof het of niet, dit jaar hebben we twee winnaars. Na een urenlange vergadering kwamen de juryleden tot de conclusie dat de twee beste gedichten zo aan elkaar gewaagd waren dat voor één van de twee kiezen niet rechtvaardig zou zijn. Het ene winnende gedicht is Galapagos, Sandy en andere eilanden van Anders Schinkel. Een heel levendig, fantasievol en filosofisch gedicht in vier genummerde delen. In het eerste deel doet de tuin van de ik-persoon hem en de Galapagos-eilanden en Darwin, hier de man met de baard genoemd, denken. In het tweede deel komt Sandy Island aan bod, een eiland dat ooit door een walvisvaarder werd waargenomen, op officiële kaarten terecht kwam en waarvan in 2012 werd aangetoond dat nooit heeft bestaan. Maar het gaat in dit gedicht, ook in het derde en vierde deel, vooral om allerlei filosofische implicaties van het waarnemen. Dit alles op een heel compacte en speelse manier verwoord. Zijn vinkjes dragen labels zo lang als hun lijfjes. Ze hielden snavels, maar die spraken voor zich. Of in de toekomst zal ik alleen nog vertrouwen op de dingen die ik zelf met andermans ogen heb gezien. Galapagos, Sandy en andere eilanden is een heel rijk en enorm herleesbaar gedicht. Allerlei beelden en kwesties lopen op een prettige wijze door elkaar. Het heeft ook iets van een muziekstuk dat op een ingenieuze wijze met verschillende thema's speelt. Het heeft humor en diepzinnigheid. Het is een meesterwerk. Het andere winnende gedicht is Boven dit alles de vogels van Sarah de Lol. Dit gedicht zou je als dramatisch en associatief kunnen omschrijven. Het eilandthema komt bijna terloops aan bod. We volgen de weg van een kind, een meisje, in stroven die bijna overvloeien van verwijzingen naar sprookjes. En sprookjes zijn hoogst ernstig. Het meisje verzamelt alle enkele schoenen, tilt haar rokken op, wil dat haar leven past.
En sprookjes zijn vol gruwelen. Snijd de taart maar aan. Zet je mes in het spek, de buik van de wolf. Het meisje kan alleen maar zichzelf achterlaten. En zand, wind, duin worden. Of een eiland, mannen en wrakhout, vaders, spoelen bij haar aan. Boven dit als de vogels is niet echt grijpbaar voor het verstand. Men roept in zijn virtuose spel met oude symbolen door het gevoel herkenbaar bestaande. Soms moet je niet willen kiezen. Volgens de jury zijn Galapagos, Sandy en andere eilanden van Anders Schinkel en Boven dit als de vogels van Sarah Ballon de winnaars van de Maarland Poëzieprijs 2021. Anders. Ik heb het mooi. Gefeliciteerd. Hartelijk dank. Vind je dat ook goed? Ja, dat hoop ik. Ja, je zal de prijs moeten delen met Sarah. De jury heeft ons natuurlijk weer voor het probleem gesteld. Dan moeten we de prijs in tweeën hakken. We hebben er iets bij gedaan, dus oké, iedereen krijgt iets meer dan de helft. Ja. Je krijgt in ieder geval een oorkom. Wel, eindelijk dan. De hoofdprijs. Dat is ook mooi. En natuurlijk een ook nog een bord, hoor. Ja, ja, ja. Slag dan. Dank u wel. Wil je mij even helpen? Heb je nog een hand open? Ja? Ja? Prima, kom. Jij ja, die kan. De bundel. Kijk, de bundel. We krijgen natuurlijk elkaar gelijk. Als eerste. Laat het ophangen.